Hier is Maya weer van Medium Chat en we gaan het hebben over de klaver. Kaart nummer 2 van de Lenormand. Ik zal laten zien welke kaart ik zelf het liefste, welk dek ik het liefste mee werk. Dat is dit dek, daar werk ik het liefste mee. Het is voor ons, voor jullie ook misschien heel handig om, als je ermee begint, om te gaan beginnen met dit dek van Mail Lenormand. En ja, wat zegt de kaart? Nou, deze kaart is om te beginnen zeer positief. Jullie weten misschien onderhand dat ik een beetje, ik vind het niet zo fijn om te hebben over positief en negatief. Maar omdat het wel duidelijkheid schept, zal ik dat wel doen hier. Deze kaart staat dus voor zeer positiviteit. Het betekent dat als er dus andere kaarten naast liggen die wat negatiever zijn, dat die toch niet zijn kracht verliest. Hij blijft zeer positief. Dus dat betekent dat de andere kaarten, dat wordt wat afgezwakt. In de, zeg maar, dat wordt minder negatief. Ja, wat zie je? Nou, wat zie je op de kaart? Eigenlijk, zal ik heel eerlijk zijn, niet zoveel. Rode klavers. Aan de onderkant een beetje van die klavertjes vieren, ideeën, geluk, zeg maar. En voor de rest zie je wel dat het een rode kaart is. Hier. En wat je ook ziet is dat het een ruitenkaart is. Want dat zie je ook. Zeg maar. Ja, daar kom ik nog op terug, op die betekenissen. Nou, op de klaverkaarten zijn dus rode klavers te zien die normaal gesproken langs een berm groeien. Even laten zien. De klaver is een zeer positieve kaart, net zoals de ruiten. Even het onderscheid maken van zeer positief, positief, gematigd positief of gematigd negatief. Het woord negatief heeft bij mij geen goede bijklank, zei ik al. Alles in het leven is er om ervan te leren. Het woord wordt wel bij de Lenormand kaarten veelvuldig gebruikt en om duidelijkheid te scheppen. Dat is de reden dat ik dit ook zo bedoel. Nou, verder valt er niet veel over die kaart van de beeltenis, zeg maar, te zeggen. Korte beschrijving. De klaver is een zeer positieve kaart. Hij komt vaak voor in een legging waarin geluk een hoofdrol speelt. Het is een wensvervullingskaart. Er zijn een aantal kaarten in de Lenormand die wensvervullend zijn. En dat is onder andere deze, als je deze trekt. Oké. Hij komt dus vaak voor in een legging waar geluk de hoofdrol speelt. Kijk daarbij dus om de kaart heen waar het geluk vandaan komt. En op werkgebied of relatie, met je kinderen, het kan van alles zijn. Dat is wel fijn dat je dan weet waar het een beetje vandaan komt. De klaver die staat ook voor samenwerken, voor vooruitgang. Het kan ook zijn dat je aan het opbloeien bent, maar dat je uit een dal hebt gezeten en dan dat je er eigenlijk uitkomt. Daar staat hij eigenlijk ook heel vaak voor. En deze kaart kan ook staan voor blijvend geluk. Deze kaart is dus haast altijd positief in combinatie met andere kaarten. Het is een neutrale kaart, zoals ze dat zeggen, daar kom ik ook nog een keer op terug. En het is dus een zeer positieve kaart. De klaver in je dagelijks leven. Nou, tip. Wees niet al te bezorgd. Het komt wel weer goed. Het kan zijn dat je uit een moeilijke situatie komt. Maar dan, als je deze kaart trekt, dan weet je wel weer van hé, ik kom eruit. Weet je wel? Dat is altijd heel erg fijn. Daar kan je dan ook weer aan vasthouden. Dat je op de goede weg bent. Dat is altijd, ja, dat je op een gegeven moment weet van je wil toch wel die bevestiging hebben, hè, op een gegeven moment. Nou, daar is deze kaart heel erg goed voor. Er zit dus in ieder geval een stijgende lijn in wat je op het moment doet. En het geluk kan er ook weer voor je zijn. Dat je dat in je achterhoofd houdt, zeg maar. Het kan ook zijn dat je iets positiefs kan verwachten. Dus dat is ook altijd leuk. Nou ja, een wenskaart dus. Als je een wens hebt. En als er obstakels zijn in je leven, dan kan je deze weer opruimen. Persoonlijkheidskenmerken. Nou, waar staat die voor? Iemand die inzicht heeft in de wereld om zich heen. Iemand met een zacht karakter. Geboren met een gouden lepel in zijn mond. Zeg maar, zoals ze dit zo mooi kunnen zeggen. Een zondagskind. Mensen die het leven toelachen.
Als je deze kaart trekt, dat je denkt, wat voor werk zou bij mij passen? Nou, eigenlijk, dat zie je dus wel goed aan de kaart. Werk waarmee je zeg maar met je handen kunt werken. Ja, je ziet tussen planten en bloemen, dus tuinman, iets in die geest. Maar wat ook kan, is dat het werk in de hulpverlening is. Dat zou ook kunnen. Wat betekent de klaver in combinatie met andere kaarten? Voor andere kaart die erbij ligt. De sleutel, bijvoorbeeld alles verloopt naar wens. Nog meer dan ooit. Maantje, het werk gaat uitstekend of je krijgt promotie. De vrouw, een gelukkige vrouw. Of als deze ligt bij het hart, geluk in de liefde. En het kan ook liggen bij de wolken. Geluk wordt overschaduwd en alles verloopt niet zo lekker. Maar des te meer een reden dat je er weer zeg maar iets aan kan doen. Nou, ik hoop dat jullie er heel veel aan gehad hebben. De volgende keer ga ik verder met zeg maar Lenormand kaart nummer 3. En dat is het schip. Tot ziens weer.